Kerngezond TV is powered by Volta Limburg en Provincie Limburg. Wat gebeurt er als je heel veel wortels eet? Dan wordt je huid ook oranje als je heel veel wortels eet. Handig als je fan bent van het Nederlands elftal. Voor de rest misschien wel een beetje raar. Hartelijk welkom bij een nieuwe aflevering van Kerngezond TV vanaf de Schatberg in Zevenum. Met straks topsporters op de smoothiefiets. Maar eerst het kerngezonde nieuws van deze week. Ook de jongens onder 15 jaar van VVV Venlo zijn kerngezond bezig. Ze verrasten de eenzame ouderen van zorginstelling Crescendo in Venlo met een bezoek, koffie, thee en heel veel gezelligheid. Deze profvoetballers in opleiding tonen dat ze weten dat topsporters ook een rolmodel moeten zijn. Want jong geleerd is oud gedaan. En ga ermee op pad. En hij zei. In Buggenum kregen de kinderen van basisschool Antonius een gastles omgaan met elkaar. In groepjes werd middels een woordweb nagedacht hoe je respectvol kan samenwerken en samenleven. Welke smoothie ga je fietsen? Bosbessen, aardbei en banaan. Dat vind je allemaal lekker? Ja, het is veel fruit, dus lekker gezond. Dus doen ze allemaal erin. Goed bezig, zou ik zeggen. Doe je best. Ja, je mag. Iets zwaarder, we gaan iets sneller. Lekker uit. Dankjewel. Proost! Ja, smaakt goed. Veel fruit, dus lekker. Ja, terwijl je hem opdrinkt, een paar vraagjes, Roel. Wat is je favoriete topsporter? Roger Federer, denk ik. Tennis. Je houdt van tennis? Ja, kijk graag tennis. Speel je zelf ook af en toe? Af en toe in de vakanties, maar niet heel vaak meer. Ja. Wat was je favoriete vak op school, Roel? Wiskunde, denk ik. Rekenen, dat niet te veel leren. Als je het snapte, dan was het makkelijk. Dus sowieso wiskunde. Ja. Jij moet natuurlijk het clublied van VVV kennen. Kun je even de eerste twee regels doen? Ja, zingen is niet mijn sterkste punt, maar ik zal een stukje proberen. Ja. Alles is VVV. De koel, de club, de kleuren. Fantastisch, Roel, echt. Ik vind dat je hele mooie stem hebt. Als je nou de quiz net zo goed doet dadelijk, ja, dan... Ik verwacht het wel. Roel, de hoogste tijd voor FC Kerngezond. De quiz over topsport. Je hebt 30 seconden om zoveel mogelijk goede antwoorden te geven. Ben je er klaar voor? Absoluut. Dan gaan we nu beginnen. Wat was de hoogste notering ooit van VVV in de Eredivisie? Derde plek. Welke Formule 1-legende overleed op 20 mei 2019? Pas. Hoe wordt de KNVB-beker ook wel genoemd? Gatorade Cup? Nee, dat is niet meer. Hoe heet Nederlands beste hardloopster op de 100 en 200 meter? Daphne Schippers. Voor welk land schaatste Bart Veldkamp uit Den Haag België. Te missen? Wie werd er in het afgelopen seizoen topscorer van de Eredivisie? Luc de Jong. Tijd. En met 4 goede antwoorden in 29,1 seconden komt Roel Jansen op een tweede plek in ons FC Kerngezond klassement. De volgende keer in FC Kerngezond de man of vrouw met deze gespierde boomstronken en deze verrukkelijke smoothie.
Dit seizoen ook weer met regelmaat onze Wat is waar quiz over duurzaamheid. In kindertaal, de aarde zo gebruiken dat de toekomstige generaties er ook nog plezier van kunnen hebben. En dan de vraag van deze week. Een gloeilamp gaat langer mee dan een spaarlamp. Is dat A waar of is dat B niet waar? Weet jij het goede antwoord? Stuur dit samen met je naam, leeftijd en woonplaats naar info@wijzijnkerngezond.nl. En wil je meer duurzame quizvragen spelen? Ga dan naar www.watiswaarquiz.nl. En dan de oplossing op de vraag van vorige keer. Bij het opwarmen van water met zonnewarmte gebruikt men zonnecollectoren. En het antwoord is A, waar. En de winnaar is Sophie Poels, 10 jaar, uit Haarlem. Gefeliciteerd, Sophie. In onze volgende aflevering gaat Basisschool De Tweesprong uit Nederweert Eind de strijd aan in onze scholenchallenge. En Kooiboy Suus rijdt haar paard alsof haar leven ervan afhangt. Wordt dit een snelle tijd? Daarmee zijn we bijna aan het einde van deze Kern Gezond TV. Volg ons op social media. Kijk volgende week weer. Ik ga met Nathan nog even voetballen. Kijken of hij mij kan hebben. Makkie. Doei. Kern Gezond TV is powered by Sikon Logistics, Volta Limburg, Jong Leren Eten en Toffe Dag.